Dantumedio leidt de provincie doch geen dwangsom op voor het probleem met de stielslakken in de centrale as. We hebben dat voornemen inlutsen om de volgende reden. We hebben een brief gestuurd naar aanleiding van wat geconstateerd is daar bij de as. Daar heeft dus de provincie, maar ook de beide ondernemers, er een zienswijze in te zinnen met een plan van aanpak. Dat plan van aanpak wordt dan momenteel toetst door de Bodemkamer, maar het plan van aanpak plus de spoedmaatregelen die de provincie genomen heeft, is voor u reden om die voor ingenomen last onder dwangsom om die in te lopen. Maar is het net wat voorbarig? Want het moet al hier nog gebeuren. Het lijkt het voorbarig, maar we zorgen al dat ze druk bezig zijn met die spoedmaatregelen. En uw specialisten heb ik zien aan het plan van aanpak. En het lijkt dus goed op dat het afdoende is. Maar nogmaals, het moet nog toetst worden door de Bodemkamer. Het is een zaak natuurlijk tussen de provincie en de beide bedrijven die deze dik online hebben. Want wij binnen wel bijvoorbeeld gezag, maar de provincie die is eigenaar van de dik en die is ik opdrachtjouwer wist om die dik on te listen. Dat klopt, maar het speelt wel in jouw gemeente. Het speelt wel in uw gemeente en binnen dit zin komt dat het net in een heek weer, dan is het uw plicht om actie te ondernemen. Zit er voor je met een deadline aan, van dan willen we wat zien, dan moet het echt klaar zijn, want anders dan komen we misschien wel met die dwangsom. We hebben dus in die brieven ongejoend die we naar de provincie stuurd hebben, dat we graag een plan van aanpak hebben voor 1 mei en dat we graag dat het oplost is voor 1 januari 2023. Wat voor gevoel jou dit hele verhaal, Jono? Want het is een belangrijk dossier, centrale as, lekkage, komt in groenwetter, misschien milieuvervuiling voor de zoens. Net iets waar je heel wies op wijs kennen wel. Tuurlijk, en Guinea is er wies mee. De provincie is er ook net wies mee. We zijn eigenlijk wel wies met de centrale as. Hè? Centrale as het u dat nooit al een soort bedacht en kan u zich een soort brengen. Maar natuurlijk, het volksgezondheid en milieu ziet altijd voorop. En er kan natuurlijk dingen gebeuren wat achter de naast is van het hier oorsmutten. Maar dat is altijd achter praten. Het gaat er nou om, hoe kunnen we het structureel voor de langere termijn oplossen.